Ja, hier zijn we weer en nu ditmaal met de 9 kaarten reading. Dus het legpatroon gaat over de 9 kaarten reading. Het verleden, het heden en de toekomst. En de toekomst leg ik altijd uit zo tussen nu en 3 maanden. Als je ziet werk ik met de Meeuw-Lunneman. Ik ga ditmaal ook de Meeuw-Lunneman andersom leggen. Goed, het thema is werk en mijn vraag is: hoe gaat mijn werk verlopen? Nou, ik ga de kaarten schudden natuurlijk. Voor degenen die dus ook andersom leggen, wat wij dus ditmaal ook gaan doen. Omdat ik de mensen die de Meeuw-Lunneman leggen ook graag wil leren om ook de kaarten andersom te leggen. Het kan zijn dat je dit al doet. Het kan zijn dat je het nog niet doet. Maar dat je ook werkt met rood en zwarte kaarten. Maar ik wil wel graag toch wel in een aantal video's gaan doen. Dus het thema is werk. En hoe gaat mijn werk verlopen? Dat is de vraag. Je hebt de kaarten weer geschud. Je gaat ze weer uitleggen. Je gaat er 9 uitleggen. Dus 9 kaarten, legpatroon. Je gaat eerst het verleden uitleggen. Verleden andersom, deze. En als derde kaart, gewoon op je gevoel. Ook. Dan het heden. Ik ga dus eigenlijk meteen mee door. De zonne, hele mooie sterke kaart. Sleutel. De zon. En de bergen ook andersom. Nou, en wat gaat de toekomst je brengen? Wat betreft je werk? Dame ligt andersom. De tuin ligt andersom. En het vosje ligt ook andersom. Goed. Wat betekent dat? Nou, dit is het verleden. Het verleden was eigenlijk best wel dat er rotsvast dingen gebeurden. Dat er ook van werk op aankom. Dat er ook best wel veel werk was voor je. De lelie ligt andersom. Was dat je dus, staat hij dus voor een man, hè, als hij andersom ligt. Bij mij staat hij ook gewoon vaak voor een persoon. Waar je mee contact had, waar je ook veel werk van had. En ja, boek. Het kan staan voor een studie. Het kan ook staan voor het werk wat je deed. Bijvoorbeeld transcriberen. Of werken met boeken. Of in de bibliotheek. Of wat dan zij. Of nou ja, goed, in ieder geval iets wat te maken heeft met een studie. Of iets wat te maken heeft met een cursus. Of iets waar je dus hoger op mee kan komen in je werk. Dus dat zijn het verleden. Nou, dan hebben we het heden. Ja, daar staat dus op zich een hartstikke mooie kaart, gelukskaart. Die altijd zorgt dat je op de een of andere manier toch er weer bovenop komt. Of dat je dus weer meer werk krijgt. Alleen de sleutel die ligt wel andersom. Dat is wel dat je denkt, oké. Er is nog even, het kan zijn dat er even geen werk is. Of dat er iets gaat veranderen in je werk. Maar het kan ook wel staan op een stagnatie. Dus een stagnatie even in het werk. Aan de andere kant zie je ook de berg, die altijd eigenlijk ligt voor, oké, er zijn problemen, maar die ligt nu andersom. Dus dat betekent dat de problemen zich ook zullen gaan oplossen en stabiliseren. De middelste kaart kan te maken hebben met dat je eigenlijk een soort helend werk doet. Of dat je in ieder geval werk doet waar je heel erg blij mee bent en waar je al ontwikkeling in hebt doorgemaakt. Het kan ook zijn dat je juist degene bent die de problemen oplost voor anderen. Dus dat er een probleem is en dat je dat probleem oplost voor anderen. Het kan ook zijn dat er op het moment even een stagnatie is in het werk vanwege dat er op het moment geen werk is of minder werk. Maar je kan die tweede opties best wel open houden. Dus ben jij iemand, een soort coach, en dat jij een leidraad meegeeft voor anderen, zodat ze dus versterkt worden in hun
in hun leven. Zodat ook de problemen worden opgelost van diegene. Dus je moet je even in de gaten houden. Of ben je sowieso in je werk iemand die problemen oplost. Dit is ook problemen oplost, dit is problemen oplost. Dat is de kaart die het belangrijkste is, die het sterkste is, staat bovenaan. De kaart die het minst sterk is, die staat beneden aan. Geldt ook voor deze. Deze kaart is het sterkst. Deze kaart is het minst sterkst. En dan heb je natuurlijk de toekomst. Nou, dat ben jij zelf, die staat helemaal bovenaan. Wel andersom, dus het is wel dat je denkt, oké, het kan zijn dat ik dat het even niet goed lukt in mijn werk op een bepaalde manier. Dus hou dat in je achterhoofd. En ook als je denkt van oké, hoe kan ik dat oplossen? Dat je daar dus oplossingen voor kan vinden. Nou, qua klanten en de mensen die bij je komen, voor wat dan ook, of op je werk. Dat is wel even een stagnatie, want de kaart ligt andersom. Dus dat is, kan even wel een stagnatie zijn. Nou, het vosje staat als je een werkgerelateerde vraag hebt, ook voor werk. Alleen, dan is er wel een stagnatie in het werk, zoals je ziet. Dus de nabije toekomst, dat is wel dat je denkt, dat is even een rustperiode. De hoekkaarten, dus natuurlijk zijn deze twee of die kaarten het belangrijkste. Je kan natuurlijk sowieso de hoekkaarten bij elkaar optellen. Dat is dat natuurlijk, je begint altijd linksboven, dan de rechter hoekkaart, dan de hoekkaart linksonder en de hoekkaart rechtsonder, die kan je ook optellen. Want we gaan de kaarten optellen. Goed, om meer te weten te komen en om de verborgen kaart te kunnen vinden. Het verleden, 35. Dat schrijf je op. 35 plus 30, dit is 30, is 65. Nou, 65, daar trek je 36 van af, want dat is nou eenmaal altijd zo. En dan is dat 29. Nou, 29 ben jij dus weer zelf. Dus de verborgen kaart, dat is 29. Dat ben jij zelf dus. Jij zelf hebt veel werk in het verleden gehad. En jij zelf, ging gewoon heel erg leuk om het zo maar te zeggen. En als je dan natuurlijk 26 daarbij optelt, dus deze kaart 50. Daar doe je 36 weer van af. En dan krijg je 19. Nou, 19 is de toren, zoals je weet. En de toren staat dus ook weer voor een instantie, gebouw, iets in je werk. Dus de toren is ook weer werk. Dus in het verleden had je veel werk van kan een klant zijn. Of dat je zelf een betaalde baan hebt en ergens werkt. Het kan ook zijn dat je ZZP'er bent en dat je dus sowieso een klant kreeg, in het verleden. Nou, dan gaan we verder met het heden. Dus dat is 31. Daar tel je op bij 33. Ligt in het midden, de sleutel. Is 64. Min 36. Is 28. Dus dat is de verborgen kaart. De verborgen kaart is de man. Dat leg ik heel even daar neer. Nou, dan doe je 28. Daar tel je 21 bij op. De laatste kaart, de berg. 49 wordt dat. En dan doe je er 36 van af. En dat wordt 13. En dat is het kindje. En kindje staat vaak voor groei. Het kan ook staan voor dat je een soort studie, dat je heel veel in je opneemt. Dat je heel veel leert. Daar staat het kindje ook voor. Dus dat is het kindje. Die leg ik ook even hier neer. Dus de verborgen kaarten van het heden. Dat is de Heer. En dat is het kindje. Die twee. Leg ze er maar bij. Dat is voor jou ook fijn. Dan weet je gewoon, dat is wat duidelijker. Dan nummer 3. Dat is de toekomst. Ja, daar lig jij zelf op zijn kop. Dus even, kan zijn dat het stagneert.
Dan tel je daar 20 bij op. De tuin. Vaak met communicatie te maken als je een werkgerelateerde vraag hebt. Komt weer op 49 uit. Dus daar doe je 36 van af. Dus dan kom je weer uit op 13, het kindje. Dus ook weer de verborgen kaart die lag. De verborgen kaart die ligt bij het heden. Dat is ook weer het kindje. En die ligt ook weer in de toekomst. Zo, het gaat hier helemaal los met regen of hagel, om het zo maar eens te zeggen. Het was vanochtend best wel goed weer, maar nu nee, het gaat weer helemaal los. Ik zit nu in de studio, dat is altijd makkelijk. En dus de verborgen kaart is het kindje. Dan heb je 13 en daar tel je dus nog die kaart bij op. Dus, de vosje is altijd in het werkgerelateerde kaart. 13 en 14 is 27. Kijk, zie je? Dat is het vosje, werkgerelateerd. Dus de verborgen kaart is 27, dat is de brief. En hier hebben we de brief. Nou, wat betekent de brief? Eigenlijk dat je... Ja, eigenlijk is het ook qua communicatie. Dat er gewoon weinig communicatie is, weinig e-mails, weinig werk. Het is wel even een ding. Deze verborgen kaarten even weg. Dus dit zijn de verborgen kaarten. Die doe ik even hier. Leg ik even hieronder. Gaat het me nu even om het optellen van de hoekkaarten. Dus je begint linksbovenaan, 35. Dan ga je door naar 29. Dus 35 en 29 tel je bij elkaar op. Wordt het 64. Daar trek je 36 van af, want dat doe je sowieso altijd. 28. Daar komt de verborgen kaart eigenlijk weer de Heer om de hoek kijken als verborgen kaart. Dus weer die Heer die hier komt, dus die man waarmee je een connectie hebt in je werk. Dan 28, daar tel je bij op 26, dat is het boek. Dus 28 en 26. 54 min 36 is 18 en de 18 is natuurlijk de hond. Nou, die hebben hem, de hond. Van een trouwe werkgever of, ja, of in ieder geval waar je een goede connectie mee hebt. Dus dat komt er dan eigenlijk uit. Dus eigenlijk over het algemeen heb je een goede connectie met die man. En ook ja, als trouwe werkgever en ook als trouwe werknemer. Dus vaak ook gekoppeld aan elkaar. En dan 18, daar tel je nog 14 bij op. Wordt 32. Nou, 32 is ja, het maandje. En het maandje zegt natuurlijk werk. Werk, werk, werk. Nou, dus het belangrijkste periode, of wat het belangrijkste is op het moment, of waar dit eigenlijk om gaat en om draait, is die samenwerking met die man die heel belangrijk is. Is die goede samenwerking, om het zo maar te zeggen, want daar staat de hond voor. Trouwe werkgever, trouwe werknemer en ook het werk op zichzelf. Dus dat zijn wel de 3 belangrijkste dingen, zeg maar. En natuurlijk alles gaat dan een beetje zo, hè. Dat gaat eigenlijk zo in het leven. Dus op een gegeven moment komt er ook wel weer nieuw werk voor je, natuurlijk. Maar bedenk even voor jezelf. Mocht jij weten wat de stagnatie is, hoe dat komt, dan kan je altijd daar aan gaan werken. Goed, dit is een voorbeeldlegging hoor. Dus dat is alleen maar een voorbeeldlegging. Zodat je gewoon zelf je 9 kaarten reading kan doen. En met de verborgen kaart vinden. En je kan de hoekkaarten optellen. En je weet nu, dit zijn de sterkste kaarten.
Dit zijn ietsje minder sterke kaarten. Dit zijn de minst sterke kaarten. Dit is het verleden, dit is het heden en dit is de nabije toekomst. Dus zo kan je werken en dan ben je eigenlijk alweer een half uur verder. En dan denk je, ja, en zo kan je dus ook de kaarten leggen. Fijn dat jullie weer keken en tot de volgende video.